Provinciale steden die gaan akkoord met een investering van 120 miljoen euro in het windpark van de Friese kust in de IJsselmar. De meeste partijen denken dat het doelstellings voor duurzame energie het beste helpen worden. Verslagjouwer Andries Bakker die is in het provinciehuis. Goedemiddag Andries. Goedemiddag Adam. Een investering van meer dan 100 miljoen euro. Wat krijgt Friesland daarvan weer waarom? Ja, klopt. Dat is het door die doelstelling. Friesland die moet in 2020 430 en een hele megawatt aan windenergie leveren. Dat het Rijk, minister Kamp, bepaalt. Nou ja, dan moet je natuurlijk puzzelen. Hoe kom je daar aan? Nou, een van de grootste middelen daarvoor is dus dit windpark Friesland bij de kust van de IJsselmar bij Makkum. Want dat levert in zijn totaliteit al 320 megawatt op. Dus dat is volle meer als de helft. Er worden 89 windturbines gebouwd daar van de kust van Makkum. 94 en 120 meter hoog. Ja, en wat het dan opsmieten maakt is jaarlijks 340.000 Friese huishoudens die zonder jaarlijks dus elektriciteit van krijgen kunnen. 340.000 huishoudens. Daar was het debat volgen. Wie elke in wat in is mij deze forse investering? Ja, de meeste partijen winnen wel mee eens collegepartijen van zelfs, want die stipje het college. Maar andere partijen, onder oorlogviering van PvdA, de grootste oppositiepartij, winnen er wel mee eens. De eerste, Remco Vermouwelijk, de fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid, die hier wel wat bedenksten. Want hij zei, het is wel belangrijk dat de opbrengsten, het rendement van het windpark, goed besteed wordt. Jerven even naar hem. Nou, wat heel veel belangrijk is, dat het duidelijk wordt van waarom wij gaan participeren in het windpark. En wat we met de rendementen van het windpark doen. Dat vinden we wel heel belangrijk. Dat dat ook voor de Friese bevolking duidelijk wordt. Dat is op dit moment net duidelijk nog? Dat vinden wij van niet. Daarom hebben we dus ook een aantal moties en amendementen ingediend om dat duidelijker te maken. En je ziet op dit ogenblik dat we op dit ogenblik ook aan het beraadslagen zijn om die duidelijkheid wel te creëren. Dan wel om afspraken te maken wanneer die duidelijkheid er wel moet komen. Want wat moet er net gebeuren als PvdA? Nou, dat geld moet niet blijven hangen hier in dat provinciehuis. Ik vind dat dat geld zelf gewoon echt weer, dat rendement van het geld moet echt weer in duurzame dorpen en in de compensatie van de IJsselmeer gestopt worden. En dat moet niet naar belastingverlaging toe gaan. Dat moet maar aan een ander potje worden gedekt als dat wenselijk wordt. Nee, je moet het echt weer aan duurzaamheid of aan die compensatie inzetten en niet aan andere middelen. Dat vinden wij als Partij van de Arbeid. En daar moet je ook geen misverstanden over laten bestaan. Mocht niet eruit komen als het gaat door het rendement en werd het dan op Nij verbruikt worden, is het een goede zaak dat er 120 miljoen euro aan minskipsgeld investeerd wordt in een windpark? Nou, het gaat hier in dit geval niet zozeer om de besteding, want het geld ligt gewoon op de bank nu op dit ogenblik en heeft een rendementspercentage van ongeveer 0%. Dus als je het nu laat liggen, dat heeft te maken met het feit dat het uit een deelneming komt van NUON, van ons eigen energiebedrijf. Nou ja, je stopt het eigenlijk weer in een bedrijf, maar dan alleen voor wind. Dus wat dat betreft zou het mooi zijn dus dat het ook in een geld wordt besteed vanuit een NUON vermogen, wat je niet nodig hebt op dit ogenblik, dat je dat besteedt aan een zonneparkenbedrijf of een energiezuinige woningenbedrijf of zoiets dergelijks. En dat levert in ieder geval meer rentepercentages op als bij de schatkist. En dat geld moet dus goed worden ingezet voor de Friese samenleving. Remco van Maurik, wie dat? Hij is de fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid. Andries, nog hield hij op het provinciehuis. Wat zijn de orenpartijen? Winnen er kritische loeren? Jazeker, die minder ik. Ik wil bekend trouwens, Partij voor de Dieren. Die zei, en dat zal je net verbazen, van het plakret, het park in de zee, in de IJsselmar, Delzet wordt. Dat is net zo goed voor de natuur, voor de vogels die er vliegen vanzelfs. En ik oren flora en fauna daar heskeerde van. En Partij van Wilders, mag ik zeggen, de PVV, die is eigenlijk helemaal geen windenergie. Zij vinden dat een hele dure manier van energie opwekken. En dat smiet in verhouding, zei het fractievoorzitter Max Adema, een heel iets beetje op. Zij had het de tongen dus wel beroerd, Joert. Het lang worden, de discussie in de steden, want Sander Drouwen, de verantwoordelijke deputaire, het wel oorloeren bezig geweest met alle vragen beantwoord die in de eerste termijn kwamen. En toen kwam er nog eens een keer een tweede termijn oorhinnen. We moeten zelfs nog stemmen over dit punt. Maar ik dwaar wel te zeggen dat het uitstel er terug in komt. En ja, een van de grootste toekeltje hem op dit stuit nog. Want er wordt nog terug een heel veel partijen op praten achter de schermen. Hoe wordt dat rendement, wat we wel verwacht je van zo'n windpark Friesland, hoe wordt dat in Friesland inzetten? Hè? Net zoals PvdA's kampersites in de VVD. Nou, de CM de motorrijtuigenbelasting, de godbelasting wil omleeg hebben willen. Dat was er net. Ze willen echt dat het opbrengst van het windpark ten gunste komt van Do en ik.
dat zou heel mooi wezen. Dankjewel vanuit het provinciehuis dus. Uw verslagjouwer Andries Bakker. De steden die gaan akkoord met de miljoenen voor Wienpark Friesland. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op dij.